Shada was dat, uit Israël. Shada Balakvat, het favoriete liedje van Barry van Cornwall, een van de organisatoren van Eurovision in Concert morgen in Amsterdam, waar ook de Sloveense band Joker Out gaat optreden. En ook zij zijn vanavond bij ons te gast. Joker Out uit Slovenië. Welcome Bojan, Chris, Jan, Nase en Jure. Very nice to have you on our show. And I'll start with Chris, en dat doe ik niet zomaar, want Chris spreekt gewoon Nederlands. Chris, fijn dat jullie er zijn met z'n allen. Ja, dankjewel. Goedenavond. Van harte welkom. Ik begrijp dat jouw moeder Nederlands is. Ja, mijn moeder komt uit Assen en zij heeft iets van 30 jaar geleden een Sloveen ontmoet in Kroatië. Jouw vader? Ja, mijn vader. Ook een muzikant, hè? Ja, ook een muzikant. En dan had hij een lied voor haar geschreven. En had hij haar uitgenodigd dat ze naar Slovenië kwam om in de video te spelen. En ze kwam en ze bleef. En nu woont ze al 24 jaar in Slovenië. Ja, maar ze heeft je wel Nederlands geleerd, zo te horen. Een klein beetje wel, ja. Kom je hier nog vaak in Nederland? Ja, steeds minder, omdat ik veel werk heb in Slovenië. Maar ik probeer wel minstens één keer per jaar. Eén keer per jaar, ja. want je opa en oma wonen hier ook nog. Opa en oma, mijn tante en mijn oom. Daar slapen we ook vandaag in Amsterdam. Dus niks, geen hotel, gewoon lekker bij familie. Ja, gewoon. Slaapzakken, matras op de grond. Nee, ze hebben zoveel bedden dat iedereen in zijn bed kan slapen. Dus geen probleem. Nee, maar je bent eigenlijk gewoon thuis hier. Ja. Net zoals in Slovenië. Je bent lid van de meest populaire band van Slovenië op dit moment. Joker Out, sinds een paar jaar. Jullie winnen alle prijzen daar. Jullie staan op de grote festivals. En nu gaan jullie proberen Europa te veroveren. Let's switch to English. Because otherwise the other guys haven't got a clue what we're talking about. Bojan, you're the lead singer of the band. I think this is a really good live song for the Eurovision stage. It's really a well-made pop song. Thank you very much. Did you write it especially for this occasion? Well, kind of, yeah. We wrote this song, a demo version of it, and then we decided to go to Eurovision. And the song felt so good in our rehearsal space that we thought, yeah, this is the song. Let's not try another one. This is it. It feels great. It feels like a live song that we can perform. This is a Joker Out song. Not a Eurovision song, but yeah. Duidelijk dat dit een liedje was voor jullie band, voor Joker Out. Niet zozeer misschien voor het Songfestival, maar vooral een liedje voor de band. En ze hebben geen moment getwijfeld. Dit moest het zijn, het lied waarmee ze naar Liverpool zouden gaan. Nase, you're singing in Slovenian. Is that a important choice for you to make a song in your own language, not in English? Because English is the language of the pop songs normally. I don't know if that's important to us, but we want to represent our country in our own language, and it's like, I think it's easiest way for Bojan to write in like his native tongue. Sorry, we've been internally chosen, and the success we've had in Slovenian, we had it with Slovenian songs, so it felt only right to represent our country and our fans and ourselves with the most original song we have, which is at this moment in Slovenia. Yeah. And the more languages there are in Eurovision, the merrier. So. Yeah, that's right. Exactly. That's really right. You're really right there, Chris. Ja, ze hebben gekozen voor het Sloveens, hun eigen taal, omdat ze het een mooie taal vinden, omdat ze het fijn vinden dat het Sloveens straks klinkt op het Songfestival. Want hoe meer talen, hoe beter, zegt Chris. En ook omdat Bojan, die de nummers schrijft, gewoon in zijn eigen taal zich beter kan uiten. En dan is het ook niet meer zo moeilijk om voor die taal te kiezen. Dus een Sloveens liedje op het Songfestival weer. Jan, also this song, we just heard the entry from Switzerland. It's a really anti-war song. In a way, your song Carpe Diem is also an anti-war song, a protest against the ongoing war. Of course, our song is anti-general hate, anti-general stupidity. So yeah, I think we have this in common, yeah. Ja. With Remo. Ja. Ook dit liedje is een liedje over de oorlog en hoe zat mensen dat zijn. Een liedje als een protest. Your answer is having a big party. Of course. I mean, you gotta seize the day if you can, and Carpe Diem. Carpe Diem, of course. That's the title of the song. That's the main message. You got a carpe diem anytime. Yeah, It's a state of mind, Yeah. It's not like it doesn't have to be a physical party, but every day you can wake up and set the mood in your head to
party mood, like this. We have balloons and nice lighting, and if you see the world every day like this, then it's very cool. This could be just a regular radio space, but it's not. No. We could start jumping and singing here. Well, preach what you practice. Practice what you preach. Nou, hij zegt, dat is mooi. Jan zegt, natuurlijk is het een liedje tegen de oorlog en het antwoord is feestvieren, maar het antwoord is meer carpe diem. Het gevoel van carpe diem. Pluk de dag, elke ochtend weer. Je hoeft niet te gaan feesten, maar je moet wel op een positieve manier naar het leven kijken. Dat vult Bojan nog mooi aan. Jure, especially young people are simply fed up with that war. I have the feeling that especially young people are protesting against it. Are you therefore also representing a young generation in Eurovision with Joker Out's band and with this kind of song? Well, of course we are. We are still young, and we count ourselves in that generation. Of course. I think the Chris, only answer of doe here het maar even in het should Nederlands. De enige antwoord voor dit is we hebben ook een Engels versie van Carpe Diem uitgebracht. En de laatste lijn van die Engels tekst is the generation who's not afraid to seize the day. Dat is al de antwoord die we nodig hebben, denk ik. Ja, dat antwoord, dat is duidelijk. En dat gevoel willen jullie ook overbrengen straks op het podium precies. in Liverpool. Vanavond hier in Volgspot. May I ask you to go to the big stage with all the balloons. You're right, Bojan. For an acoustic version of your song Carpe Diem. Is het de eerste keer dat jullie hem echt akoestisch doen, of niet? Ja, nou misschien de tweede of derde keer. We hebben het niet veel gespeeld, omdat we door Europa zitten te vliegen. Dus we hebben geen tijd om echt op te treden akoestisch. Maar hier vanavond wel. Ja, hier vanavond wel. Nou, Eerste hartstikke keer leuk. in En Nederland luisteren zeker. opa en oma mee? Wat? Luisteren opa en oma mee, denk Ja, je? ik hoop zo. Hello opa en oma's jullie. Chris, ga naar je collega's. Wij gaan luisteren naar Joker Out. De band uit Slovenië met een akoestische versie. En dat is nog niet vaak voorgekomen van hun Songfestival lied Carpe Diem. Ik ga even kijken of iedereen daar klaar. Guys, are you ready? Yeah. Well, Chris is joining you now. Oh, you're standing very cute there. Yeah, really, really, really. Between all the balloons. Hier is uit Slovenië Joker Out en Carpe Diem. Hey, are we working? You're working. Vedno manj besed, a ne gled pod nogami žge, mi pa bežimo s prepiha. 810 000 let moraš delat tle, da duša malo zadiha. Ti loviš, če preživiš, ti ničesar ne dobiš, si tega res želiš. Igra sovraštva je za vas, hvala lepa, ne računajte na nas. Na nas, mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, da nas objame ne bo. Prvi dež odplaknil vas bo bliž, da ne bi kradel magije splesiš, tema bo prižgala žar v očeh. Igra sovraštva je za vas, hvala lepa, ne računajte na nas. Še bolj na glas, mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, sprejeli, da smo večni samo in srečeni samo, ko ima nas nebo. Vso noč do jutra smo plesali, ljubili se in se igrali, živeli, ko da jutri nas smo
mogoče več ne bo. En daar gaat de ballon. Carpe Diem van Joker uit Slovenië. Thanks guys. And we hear one other song of yours afterwards. Maar eerst gaan we nog luisteren naar een prachtig nummer uit ook weer Slovenië. We zijn ook een beetje in de geschiedenis van het Songfestival gedoken. Een van mijn favoriete Sloveense inzendingen aller tijden. Uit 1995 is dit Darja Schweiger. Een stem heeft die vrouw. Darja Schweiger was dat uit Slovenië. Prins Luknimi. Chris van Joker Out. Klonk trouwens geweldig, jullie akoestische versie van Carpe Diem. Zingt Darja Schweiger nog steeds trouwens? Dat ben ik eigenlijk niet zeker. Maar zo'n mooie stem hoop ik dat iemand nog kan horen ergens in Slovenië. Ja. Ik moet even uitvinden. Prachtige zangeres. Wij gaan nog even luisteren naar twee van jouw collega's, Bojan en Jan. We hebben nog net even tijd over, dus het hartstikke leuk dat jullie nog één kort liedje van Joker Out willen laten horen. Dat doen zij met z'n tweeën. Ja, zij gaan spelen Umaza ne Misli. Dat is ons grootste hit in Slovenië. En dat is ook, wat leuk! Ook de titelnummer van onze eerste album, die ook Umaza ne Misli heet. En de direct translatie van dat is Vieze Gedachten. En waar moet ik dan aan denken, Kees? Het is geloof ik maar goed dat ik geen Sloveens spreek. Ja. We gaan er naar luisteren. Vieze Gedachten. Hier is for the last time tonight Joker Out. Glej me naravnost u oči, ko ti lažem po pravici, da nisi tista, ki v meni prebudi vse tiste umazane misli. V svojem ritmu pliševa, Venera z Marsom se igra, pasiva leta ne zgubiva noči in tistih umazanih misli. Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi tiši, kompas več me ne posluša, moja izgubljena duša išče le v smeri, kjer si ti. V svojem ritmu pliševa, Venera z Marsom se igra, pasiva leta ne zgubiva noči in tistih umazanih misli. Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi tiši, kompas več me ne posluša, moja izgubljena duša išče le v smeri, kjer si ti. Ker gledam te, ko brez mene z drugim stran odhajaš, hočem te, a ti drugemu srce oddajaš, pleševa, ampak to je le v mojih sanjah, ne bo te nazaj. Dat was de grootste hit in Slovenië voor Joker Out. Thank you guys. It was fun having you. It was fun having you all here in the Volspot studio. Tomorrow, Eurovision in concert. And then on the 13th of May, the Eurovision Song Contest in Liverpool. And what we want to know then, who is going to win that Eurovision Song Contest? Chris, ik begin even bij jou. Wie gaat het Songfestival winnen dit jaar? Ja, ik zou het graag zien dat wij het zijn. Maar als het niet wij zijn, dan zou ik heel blij worden als het Finland zou zijn. Finland, staat genoteerd. Remo, who is going to win the Eurovision this year? Switzerland. Switzerland! That's not fair. You can't That's say not fair. That's not fair. I will say the Joker Boys will win. The Joker Boys from Slovenia. Do you return the favor, Bojan? Yeah, Remo will win. Remo will win. And then we go to Nasse, also from Joker Out. Who's going to win? That's a hard one, but I think that maybe Spain. Spain? Yeah. That's beautiful too. A really traditional song. That's really nice. Yeah, that's really nice. Jan, from Joker Out? I have two options. I think either Tural or Turan.
Maybe both. And Judah from Joker Out, who's going to win? I'd say probably Finland for me. Finland, yeah, that's nice. That's really, really optimistic song also. And then Turan and Turan from Azerbaijan. Who is going to win the Eurovision, do you Well, think? I think it's Joker Out, though. Joker Out! Ik zeg, er zijn hier vrienden gemaakt. Ik bedank jullie. Thank you all very much. Oh, you know the song already. Yeah, we know all of the song. I think everyone knows every song. But Slovenia, like I have to say it, like this was my first favorite song in the contest. I mean it though, I really. Friends are being made here in Volspot. It was fun having you all. Thank you very much. Have fun tomorrow at Eurovision in concert, and have lots of success at the Eurovision Song Contest in Liverpool. Barry van Kornewand, tenslotte de organisator van Eurovision in Concert. Nu is het allemaal nog heel ontspannen. Hoe sta je er morgen om deze tijd bij? Als al die artiesten optreden daar in Amsterdam in AVAS Live? Nou, ik denk dat het morgen gewoon echt een hele hectische dag. Maar ja, het wordt een geweldige dag. En we hebben geweldige mensen. Het wordt echt feest. Als de sfeer zo goed is als vanavond, dan wordt het echt een geweldige avond. Het kan niet anders. Ja. Geniet er nog even van je laatste Eurovision in Concert. Dankjewel. Joker Out, Tugal en Turan en Remo Forre. Thank you all and have fun tomorrow in Amsterdam. Thank you. Thanks for doing it. Thank you.